Nou, laat daar. Oh, hier. 1976 heeft Nederland geen Olympische turnsters gehad in het toernooi. Bex heeft zich helemaal in haar uppie het klaargespeeld om hier te kunnen staan. Dankzij een geweldig goede wedstrijd vorig jaar bij de wereldkampioenschap in Indianapolis. De aanloop. De Yurchenko-techniek. En ze maakt een kleine fout bij de landing. Het is goed dat ze nog een tweede keer kan springen, maar ze heeft in ieder geval nu een uitgangsscore neergezet. Een uitgangsscore die, naar ik verwacht, ook zeker in de buurt zal liggen van de 9-6 aan 9-700. U weet, Elvira Bex heeft dit voorjaar prima gepresteerd, met name op dit toestel, door bij de wereldkampioenschappen en bij de Europese kampioenschappen de finale te behalen bij het paardspringen. Ze heeft dus een reputatie. Laatste aanwijzingen van coach Gert-Jan Nieuwstad. En wat is de score van die eerste sprong? Kijk eens aan, 9.712. En dat is dus al hoger dan de score van de Belgische Evraar. Dat ziet er goed uit. Nou, nu kan ze vrijuit gaan springen. Het kan alleen maar beter gaan. Want die 9.712, die staat alvast. Aanloop. Achterwaarts naar het paard. En staan! Een perfecte sprong. Jawel. Al die rotaties op lengte en breedte as werd volledig geneutraliseerd bij die landing. Dat zien we hier nogmaals. Kijk eens hoe fraai ze door de lucht heen gaat. En ze staat als een huis. Ons huis uit Nijmegen, hier in Barcelona. Nou, dat moet natuurlijk een score worden die hoger ligt dan 9.712. Ik schat zo in de buurt van de 9.800. Misschien ietsje meer. Heel beheerst hoe Elvira Bex hier een eind brengt aan haar paardsprong. Een goede opening van deze vierkamp voor haar. In gespannen afwachting voor die score. En die score wordt 9.825. Prima. Daarmee neemt ze gelijk al afstand van de Belgische Evraar. Elvira Bex nog in de recording krijgen. We kunnen haar oefening, die gehonoreerd wordt met 9.712, hier in beeld zien. Het opzwaaien naar de handstand. De hele pirouette. En hoog die Katjef-beweging. Prima. Maar Bex heeft één vluchtelement in de oefening. En de turnster uit Guatemala had er twee. Met een supermoeilijke afsprong. Bex nu op weg naar de afsprong. Tempo maken en een dubbel salto met een zeer uitgebalanceerde landing. Ja, een oefening zonder enige technische en houdingsfouten. Maar is de totaliteit beduidend minder van inhoud dan de oefening van de turnster uit Guatemala. Dus terecht een iets lagere score. 9.712. En Bex staat nu op een tweede plaats in deze groep. Met een achterstand van 0.400 op de turnster uit Guatemala. Blijft volledig haar kansen open houden voor plaatsing in de individuele meerkampfinale over twee dagen. Hier nogmaals die prachtige afsprong, heel rustig uitgevoerd met een perfecte landing. Elvira Bex. U ziet de score in beeld. Heel ver weg. Maar met deze oefening op de vloer, haar laatste onderdeel, maakte ze veel goed. Vier jaar na München trouwens, en toen heette ze de Smulders, kwam Ans tot een 22e plaats in Montreal. En Elvira zal een puntentotaal behalen van 9.775. En dat zal haar precies naar die 22e plaats brengen. Dus de tweede beste prestatie ooit. Een evenaring van de tweede beste prestatie van Ans Smulders. Elvira Bex. En met een puntentotaal van 39. Het beste ooit behaald. Wat vindt ze daarvan? Ja, dat is echt te gek. Ik hoopte het wel, maar ja, het is nou echt gelukt. Wat ging het beste? Ja, alles ging wel goed. Ik heb vandaag meer
ja, echt een allround wedstrijd gedaan. Je ziet er helemaal niet blij uit. Nou, zo voel ik me wel. Ik ben moe, dus... Ja. Nou, Nederlands hoop in bange turndagen is de Nijmeegse Elvira Becks. Zij strijdt om een plaats in de meerkampfinale en staat na één dag op de 36e plaats. In 1976 heeft Nederland geen Olympische turnsters gehad in het toernooi. Becks heeft zich helemaal in haar uppie het klaargespeeld om hier te kunnen staan. Dankzij een geweldig goede wedstrijd vorig jaar bij de wereldkampioenschap in Indianapolis. De aanloop. De Yurchenko-techniek. En ze maakt een kleine fout bij de landing. Het is goed dat ze nog een tweede keer kan springen, maar ze heeft in ieder geval nu een uitgangsscore neergezet. Een uitgangsscore die naar ik verwacht ook zeker in de buurt zal liggen van de 9-6 aan 9-700. U weet, Elvira Becks heeft dit voorjaar prima gepresteerd, met name op dit toestel. Door bij de wereldkampioenschappen en bij de Europese kampioenschappen de finale te behalen bij het paardspringen. Ze heeft dus een reputatie, laatste aanwijzingen van coach Gert-Jan Nieuwstad. En wat is de score van die eerste sprong? Kijk eens aan, 9.712. En dat is dus al hoger dan de score van de Belgische Evraar. Dat ziet er goed uit. Nou, nu kan ze vrijuit gaan springen. Het kan alleen maar beter gaan, want die 9.712 die staat alvast. Aanloop. Achterwaarts naar het paard. En staan! Een perfecte sprong. Jawel. Al die rotaties op lengte en breedte as werd volledig geneutraliseerd bij die landing. Dat zien we hier nogmaals. Kijk eens hoe fraai ze door de lucht heen gaat. En ze staat als een huis. Ons huis uit Nijmegen, hier in Barcelona. Nou, dat moet natuurlijk een score worden die hoger ligt dan 9.712. Ik schat zo in de buurt van de 9.800. Misschien ietsje meer. Heel beheerst hoe Elvira Becks hier een eind brengt aan haar paardsprong. Een goede opening van deze vierkamp voor haar. In gespannen afwachting voor die score. En die score wordt 9.825. Prima. Daarmee neemt ze gelijk al afstand van de Belgische Evraar. Elvira Becks nog in de recording krijgen. We kunnen haar oefening, die gehonoreerd wordt met 9.712, hier in beeld zien. Het opzwaaien naar de handstand. De hele pirouette. En hoog die Katsjef-beweging. Prima. Maar Becks heeft één vluchtelement in de oefening. En de turnster uit Guatemala had er twee. Met een supermoeilijke afsprong. Becks nu op weg naar haar afsprong. Tempo maken en een dubbel salto met een zeer uitgebalanceerde landing. Ja, een oefening zonder enige technische en houdingsfouten. Maar is de totaliteit beduidend minder van inhoud dan de oefening van de turnster uit Guatemala. Dus terecht een iets lagere score. 9.712. En Becks staat nu op een tweede plaats in deze groep. Met een achterstand van 0.400 op de turnster uit Guatemala. Blijft volledig haar kansen open houden voor plaatsing in de individuele meerkampfinale over twee dagen. Hier nogmaals die prachtige afsprong, heel rustig uitgevoerd met een perfecte landing.
Elvira Becks. U ziet de score in beeld. Dat is heel ver weg. Maar met deze oefening op de vloer, haar laatste onderdeel, maakte ze veel goed. Vier jaar na München trouwens, en toen heette ze de Smulders, kwam Ans tot een 22e plaats in Montreal. En Elvira zal een puntentotaal behalen van 9,775. En dat zal haar precies naar die 22e plaats brengen. Dus de tweede beste prestatie ooit. Een evenaring van de tweede beste prestatie van Ans Smulders. Elvira Becks. En met een puntentotaal van 39. Het beste ooit behaald. Wat vindt ze daarvan? Ja, dat is echt te gek. Ik hoop het wel, maar ja, het is nou echt gelukt. Wat ging het beste? Ja, alles ging wel goed. Ik heb vandaag meer, ja, echt een allround wedstrijd gedaan. Je ziet er helemaal niet blij uit. Nou, zo voel ik me wel. Ik ben moe, dus. Ja. Nou, Nederlands hoop in bange turndagen is de Nijmeegse Elvira Becks. Zij strijdt om een plaats in de meerkampfinale en ze staat na één dag op de 36e plaats. In 1976 heeft Nederland geen Olympische turnsters gehad in het toernooi. Becks heeft zich helemaal in haar uppie het klaargespeeld om hier te kunnen staan. Dankzij een geweldig goede wedstrijd vorig jaar bij de wereldkampioenschap in Indianapolis. De aanloop. De Yurchenko-techniek. En ze maakt een kleine fout bij de landing. Het is goed dat ze nog een tweede keer kan springen, maar ze heeft in ieder geval nu een uitgangsscore neergezet. Een uitgangsscore die naar ik verwacht ook zeker in de buurt zal liggen van de 9-6 aan 9-700. U weet, Elvira Becks heeft dit voorjaar prima gepresteerd, met name op dit toestel. Door bij de wereldkampioenschappen en bij de Europese kampioenschappen de finale te behalen bij het paardspringen. Ze heeft dus een reputatie. Laatste aanwijzingen van coach Gert-Jan Nieuwstad. En wat is de score van die eerste sprong? Kijk eens aan, 9,712. En dat is dus al hoger dan de score van de Belgische Evraar. Dat ziet er goed uit. Nou, nu kan ze vrijuit gaan springen. Het kan alleen maar beter gaan. Want die 9,712, die staat alvast. Aanloop. Achterwaarts naar het paard. En staan! Een perfecte sprong. Jawel. Al die rotaties op lengte en breedte as. Werd volledig geneutraliseerd bij die landing. Dat zien we hier nogmaals. Kijk eens hoe fraai ze door de lucht heen gaat. En ze staat als een huis. Ons huis uit Nijmegen. Hier in Barcelona. Nou, dat moet natuurlijk een score worden die hoger ligt dan 9,712. Ik schat zo in. In de buurt van de 9,800. Misschien ietsje meer. Heel beheerst hoe Elvira Becks hier een eind brengt aan haar paardsprong. Een goede opening van deze vierkamp voor haar. In gespannen afwachting voor die score. En die score wordt 9,825. Prima. Daarmee neemt ze gelijk al afstand van de Belgische Evraar. Elvira Becks nog in de recording krijgen. We kunnen haar oefening, die gehonoreerd wordt met 9,712, hier in beeld zien.
Het opzwaaien naar de handstand. Een hele pirouette. En hoog die Katjev-beweging. Prima. Maar Becks heeft één vluchtelement in de oefening. En de turnster uit Guatemala had er twee. Met een supermoeilijke afsprong. Becks nu op weg naar de afsprong. Tempo maken en een dubbel salto met een zeer uitgebalanceerde landing. Ja, een oefening zonder enige technische en houdingsfouten. Maar is de totaliteit beduidend minder van inhoud dan de oefening van de turnster uit Guatemala. Dus terecht een iets lagere score. 9.712. En Becks staat nu op een tweede plaats in deze groep. Met een achterstand van 0.400 op de turnster uit Guatemala. Blijft volledig haar kansen open houden voor plaatsing in de individuele meerkampfinale over twee dagen. Hier nogmaals die prachtige afsprong, heel rustig uitgevoerd met een perfecte landing. Elvira Becks. U ziet de score in beeld. Dat is heel ver weg. Maar met deze oefening op de vloer, haar laatste onderdeel, maakte ze veel goed. Vier jaar na München trouwens, en toen heette ze de Smulders, kwam Ans tot een 22e plaats in Montreal. En Elvira zal een puntentotaal behalen van 9.775. En dat zal haar precies naar die 22e plaats brengen. Dus de tweede beste prestatie ooit. Een evenaring van de tweede beste prestatie van Ans Smulders. Elvira Becks. En met een puntentotaal van 39. Het beste ooit behaald. Wat vindt ze daarvan? Ja, dat is echt te gek. Ik hoopte het wel, maar ja, het is nou echt gelukt. Wat ging het beste? Ja, alles ging wel goed. Ik heb vandaag meer, ja, echt een allround wedstrijd gedaan. Je ziet er helemaal niet blij uit. Nou, zo voel ik me wel. Ik ben moe, dus. Ja. Nou, Nederlands hoop in bange turndagen is de Nijmeegse Elvira Becks. Zij strijdt om een plaats in de meerkampfinale en ze staat na één dag op de 36e plaats. In 1976 heeft Nederland geen Olympische turnsters gehad in het toernooi. Becks heeft zich helemaal in haar uppie het klaargespeeld om hier te kunnen staan. Dankzij een geweldig goede wedstrijd vorig jaar bij de wereldkampioenschap in Indianapolis. De aanloop. De Yurchenko-techniek. En ze maakt een kleine fout bij de landing. Het is goed dat ze nog een tweede keer kan springen, maar ze heeft in ieder geval nu een uitgangsscore neergezet. Een uitgangsscore die naar ik verwacht ook zeker in de buurt zal liggen van de 9-6 aan 9-700. U weet, Elvira Becks heeft dit voorjaar prima gepresteerd, met name op dit toestel. Door bij de wereldkampioenschappen en bij de Europese kampioenschappen de finale te behalen bij het paardspringen. Ze heeft dus een reputatie. Laatste aanwijzingen van coach Gert-Jan Nieuwstad. En wat is de score van die eerste sprong? Kijk eens aan, 9.712. En dat is dus al hoger dan de score van de Belgische Evraar. Dat ziet er goed uit. Nou, nu kan ze vrijuit gaan springen. Het kan alleen maar beter gaan.
Want die 9.712 die staat alvast. Aanloop. Achterwaarts naar het paard. En staan. Een perfecte sprong. Jawel. Al die rotaties op lengte en breedte as werd volledig geneutraliseerd bij die landing. Dat zien we hier nogmaals. Kijk eens hoe fraai ze door de lucht heen gaat. En ze staat als een huis. Ons huis uit Nijmegen, hier in Barcelona. Nou, dat moet natuurlijk een score worden die hoger ligt dan 9.712. Ik schat zo in de buurt van de 9.800. Misschien ietsje meer. Heel beheerst hoe Elvira Bex hier een eind brengt aan haar paardsprong. Een goede opening van deze vierkamp voor haar. In gespannen afwachting voor die score. En die score wordt 9.825. Prima. Daarmee neemt ze gelijk al afstand van de Belgische evenaar. Bex nog in de recording krijgen. We kunnen haar oefening die gehonoreerd wordt met 9.712 hier in beeld zien. Het opzwaaien naar de handstand. De hele pirouette. En hoog die katjefbeweging. Prima. Maar Bex heeft één vluchtelement in de oefening. En de turster uit Guatemala had er twee. Met een supermoeilijke afsprong. Bex nu op weg naar haar afsprong. Tempo maken en een dubbel salto met een zeer uitgebalanceerde landing. Ja, een oefening zonder enige technische en houdingsfouten. Maar is de totaliteit beduidend minder van inhoud dan de oefening van de turnster uit Guatemala. Dus terecht een iets lagere score. 9.712. En Bex staat nu op een tweede plaats in deze groep. Met een achterstand van 0.400 op de turnster uit Guatemala. Blijft volledig haar kansen open houden voor plaatsing in de individuele meerkampfinale over twee dagen. Hier nogmaals die prachtige afsprong, heel rustig uitgevoerd met een perfecte landing. Elvira Bex. U ziet de score in beeld. Heel ver weg. Maar met deze oefening op de vloer, haar laatste onderdeel, maakte ze veel goed. Vier jaar na München trouwens, en toen heette ze de Smulders, kwam Ans tot een 22e plaats in Montreal. En Elvira zal een puntentotaal behalen van 9.775. En dat zal haar precies naar die 22e plaats brengen. Dus de tweede beste prestatie ooit. Een evenaring van de tweede beste prestatie van Ans Smulders. Elvira Bex. En met een puntentotaal van 39. Het beste ooit behaald. Wat vindt ze daarvan? Ja, dat is echt te gek. Ik hoopte het wel, maar ja, het is nou echt gelukt. Wat ging het beste? Ja, alles ging wel goed. Ik heb vandaag meer, ja, echt een allround wedstrijd gedaan. Je ziet er helemaal niet blij uit. Nou, zo voel ik me wel. Ik ben moe, dus. Ja. Nou, Nederlands hoop in bange turndagen is de Nijmeegse Elvira Bex. Zij strijdt om een plaats in de meerkampfinale en ze staat na één dag op de 36e plaats. Zie je die rode blauwe vlag daar? Elvira.
1976 heeft Nederland geen Olympische turnsters gehad in het toernooi. Bex heeft zich helemaal in haar uppie het klaargespeeld om hier te kunnen staan. Dankzij een geweldig goede wedstrijd vorig jaar bij de wereldkampioenschap in Indianapolis. De aanloop. De Yurchenko-techniek. En ze maakt een kleine fout bij de landing. Het is goed dat ze nog een tweede keer kan springen, maar ze heeft in ieder geval nu een uitgangsscore neergezet. Een uitgangsscore die naar ik verwacht ook zeker in de buurt zal liggen van de 9-6 aan 9-700. U weet, Elvira Bex heeft dit voorjaar prima gepresteerd, met name op dit toestel, door bij de wereldkampioenschappen en bij de Europese kampioenschappen de finale te behalen bij het paardspringen. Ze heeft dus een reputatie. Laatste aanwijzingen van coach Gert-Jan Nieuwstad. En wat is de score van die eerste sprong? Kijk eens aan. 9.712. En dat is dus al hoger dan de score van de Belgische Evraar. Dat ziet er goed uit. Nou, nu kan ze vrijuit gaan springen. Het kan alleen maar beter gaan. Want die 9.712, die staat alvast. Aanloop. Achterwaarts naar het paard. En staan. Een perfecte sprong. Jawel. Al die rotaties op lengte en breedte as werd volledig geneutraliseerd bij die landing. Dat zien we hier nogmaals. Kijk eens hoe fraai ze door de lucht heen gaat. En ze staat als een huis. Ons huis uit Nijmegen. Hier in Barcelona. Nou, dat moet natuurlijk een score worden die hoger ligt dan 9.712. Ik schat zo in de buurt van de 9.800. Misschien ietsje meer. Heel beheerst hoe Elvira Bex hier een eind brengt aan haar paardsprong. Een goede opening van deze vierkamp voor haar. In gespannen afwachting voor die score. En die score wordt 9.825. Prima. Daarmee neemt ze gelijk al afstand van de Belgische Evraar. Elvira Bex nog in de recording krijgen. We kunnen haar oefening, die gehonoreerd wordt met 9.712, hier in beeld zien. Het opzwaaien naar de handstand. De hele pirouette. En hoog die Katjef-beweging. Prima. Maar Bex heeft één vluchtelement in de oefening. En de turnster uit Guatemala had er twee. Met een supermoeilijke afsprong. Bex nu op weg naar haar afsprong. Tempo maken en een dubbel salto met een zeer uitgebalanceerde landing. Ja, een oefening zonder enige technische en houdingsfouten. Maar is de totaliteit beduidend minder van inhoud dan de oefening van de turnster uit Guatemala. Dus terecht een iets lagere score. 9.712. En Bex staat nu op een tweede plaats in deze groep. Met een achterstand van 0.400 op de turnster uit Guatemala. Blijft volledig haar kansen open houden voor plaatsing in de individuele meerkampfinale over twee dagen. Hier nogmaals die prachtige afsprong, heel rustig uitgevoerd met een perfecte landing. Elvira Bex. U ziet de score in beeld. Heel ver weg. Maar met deze oefening op de vloer, haar laatste onderdeel, maakte ze veel goed. Vier jaar na München trouwens, en toen heette ze de Smulders, kwam Ans tot een 22e plaats in Montreal. En Elvira zal een puntentotaal behalen van 9.775. En dat zal haar precies naar die 22e plaats brengen. Dus de tweede beste prestatie ooit. Een evenaring van de tweede beste prestatie van Ans Smulders. Elvira Bex. En met een puntentotaal van 39. Het beste ooit behaald. Wat vindt ze daarvan? Ja, dat is echt te gek. Ik hoopte het wel, maar ja, het is nou echt gelukt. Wat ging het beste? Ja, alles ging wel goed. Ik heb vandaag meer
ja, echt een allround wedstrijd gedaan. Je ziet er helemaal niet blij uit. Nou, zo voel ik me wel. Ik ben moe, dus... Ja.